Wij zeggen jou zo mooi achteruit rijden. Ja, nou, en mijn ogen worden wat slechter. En dan, ja, ik wil mijn auto een beetje bij het werk hebben. Dus ik denk, ik rijd er mooi achteruit. Maar ik wat je shit hoes on. Ja, krijg, daar zie je niks van. Er is niks gebeurd. Nee. Ben je jou hier? Nee, Bruno, die woont hier in mijn zoon. Oh, Bruno. Oh, dat is nog een bekende vriend, zeg nog. Of niet dan? Ja. Ja. Die kan ook griezelig jongen, of net? Die kan mooi jongen, nou? Ja. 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 En jou kom je dan alle dagen nemen bij je zoon? Nee, meestal nou hier in een week of om 2 weken, maar hij moet wat hulp hebben, dus daarom help ik hem af en toe even. Bij de wask of zo? Nee, met de verbouwing, met de kleine dingetjes doe ik nog voor hem. Nou, dan komt de zoon ook al aan. Ho, bezoek, Bruno. Nou. Hoi Bruno. Ze ben van Heeën. Oh. Hast je mij hoes gekocht of zo? Nou, nee, ja, dat is net mij. Jongen. Nee, ik ben hier 2 lieden kamer. Dit is een score. Dit is een nijbouw. Nee, we houden het maar hier. Nou ja, maar dit is van Jontje Fiefken, dus dan is dit nijbouw. Heb je een beetje een goede relatie met elkaar? Ja, ik denk het wel. Ja, ik denk het ook hoor. Ja, ik denk het wel. Dus ja, Bruno die doet dingen voor mij en ik doe wat dingen voor Bruno. Dus met andere woorden, van als we elkaar nodig hebben, dan ben we er. Zeker, ja, super. Het is, ach jongens, wat een drukte hier. Dit, oh, is spontaan dit, hè? Nou, wie is dit? Mirjam Timmer. Oh, neem maar op. Van Twarres. Nee, kom op. Ja, nee, die... nee. Vertel eens, had je hem een muzikale... Zij produceert een versje van mij. Of eigenlijk van mijn band, van Stonecrops. Nou, we hebben 2 lied maar wonen hier. En wij hebben nou een nieuw versje, willen we graag uitbrengen voor het eind van het jaar. En de Friesstap 100 keer wat goede Friese muziek broeken tacht. En hier is dan mijn repetitieruimte nou voor de time being. Dus nieuwe versje wat uitkomt, wat Mirjam dus produceert, die is hier opname. Kun je een stukje jongen? Ik kan wie net zonder, oh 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 oh, want ik kan net zonder die. Oh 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 oh, zonder die kan ik net. Nou ja, dan komt een oorstukje. Zonder die heet het versje. Sjoerd Bleek, de broer van Doere Bleek. Ja. Ben jij ook een beetje muzikaal? Nee, ik heb vroeger wel een gitaar gehad, maar dat is niet... nee, ik ben installateur geworden. Ik had dit druk met school en later een winkel en toestand. Dus ik had altijd druk met installatiewerk gehad. Dus nee, dat is er bij eerst geworden. Jammer. Maar de zoon had het wel weer maken. Ja, Bruno, die is echt... die heeft ook die nummers van Doer al gedigitaliseerd. Dus die is de laatste jaar dat Doer er al leefde, daar druk met bezig geweest. Dus die heeft er wel wat moois van gemaakt. En toen in Workum, die ode aan Doeren, dat was natuurlijk helemaal prachtig. Daar heb ik ook nog in met zongen. Kijk, kom toch even het muzikale stuk in de moment. Ja. Ah, Sjoerd kan ongelooflijk mooi fluiten. Ja. Dit is even hier. Ja, nee, ik heb mijn gebed, mijn goeie gebed er niet in. Mijn goeie gebed. Liedstykje. Dus hij is zeker wel muzikaal. Liedstykje. Ja, maar nee, dat... nee, dan moet ik eerst even... Oefenen. nee, ik moet eerst ik moet even influiten. Fluit je maar even in. Een beetje koffie. Ja, nee, dat fluiten, dat moet ik oefenen. Dat hou je hem te goed. Ja.